Welkom bij Toeristisch Drimmelen, een samenwerking tussen Omroep Drimmelen en de VVV Biesbos Drimmelen. Deze keer hebben we een item over Nationaal Park de Biesbos. En omdat er zoveel te vertellen valt over de Biesbos, zal deze aflevering samen met Louis van Zuylenkom worden gemaakt. Louis is naast Bali-medewerker bij de VVV ook Biesbosgids bij Staatsbosbeheer en kent hij het gebied als geen ander. Denk je aan onze blauw-groene gemeente, dan denk je aan water en natuur. Het Nationaal Park de Biesbos is natuurlijk bij uitstek geschikt om vele activiteiten te ondernemen. De Biesbos is een Natura 2000 gebied. Maar wat betekent dat nou eigenlijk, Louis? Ja, dat is eigenlijk een Europees beschermd gebied. Dus niet alleen landelijke bescherming, maar ook op Europees gebied, waarin dus ja, alle planten, diersoorten in dat gebied beschermd worden. En de Biesbos is zo'n gebied. Het is een van de waardevolle natuurgebieden in de Biesbos. Een van de grotere ook. Ja, het is eentje, maar het is ook een hele bijzondere. Want het heeft ook eb en vloed. Dat is een zoetwatergebied en wetland, eb en vloed. Wetland, ja, ja. Ja. En dat eb en vloed, hoeveel verschil kan daartussen zitten, Louis? 2 tot 4 decimeter. Het hangt een beetje van de weersomstandigheden. Als er veel regen komt vanaf de Maas, loopt het vol. Maar bij westenwind dan stuurt het weer op en bij oostenwind stuurt het weer weg. Dus ja, dat is verschil. Ja, dynamiek dus. Een hele goede dynamiek, maar ook een dynamiek waarin ook heel veel diersoorten zich in de Biesbos bevinden. We hebben naast natuurlijk de bever, maar ook heel veel vogelsoorten. Wat voor soorten dieren kunnen we allemaal tegenkomen als we de Biesbos ingaan? Nou, roofvogels, dat is op het ogenblik heel erg populair. Natuurlijk de zeearend en de visarend, maar we hebben ook uilensoorten, de buizerd, de kiekendief. Op het ogenblik zie je heel veel futen. Soms nog op het nest. Je ziet ook soms een futpaar, een ouder paar die een jong op de rug nog heeft. Zilverreigers kun je heel veel zien. Purperreiger met een beetje. Reeën, een ree. Een ree ook. Ja, klopt. Ja. Ja, ja. Ja, en er lopen ook nog koeien rond, maar die zijn wel van iemand. Ja, dat kan ik me niet voor voorstellen. Ja. Dat kan ik me niet voor voorstellen. De Biesbos is voor zowel de inwoners van de gemeente Drimmelen, maar ook de regio en de toeristen een echte trekpleister. Maar wat is er zoal te doen in de Biesbos, Louis? Kun je daar eens wat meer over vertellen? Nou, ik heb eigenlijk een heel lijstje. Maar een heel lijstje? Een heel lijstje. Maar ik denk, als je voor het eerst in de Biesbos komt, dan is het makkelijkste. Ga gewoon met een rondvaart. Een rondvaartje van 2 uur door de Biesbos en eerst kennis maken. En dat kan met diverse ondernemingen die er zijn. Er zijn er onder andere in Drimmelen 2, een groot en een kleintje. En dan kun je leuke kennis maken. Bijvoorbeeld bijna dagelijks momenteel zijn er rondvaarten om 12 uur en om 3 uur. En dan heb je een hele leuke kennismaking. En onderweg wordt ook het een en ander verteld over het park in feite. De schipper vertelt van alles door de microfoon. Ja. Ja, maar en het makkelijkste ook weer, je hebt een hapje en een drankje, staat, zit lekker droog. Heel comfortabel. Ook dat, comfortabel. Een manier om de Biesbos te verkennen. Ja. Nou, wil je iets meer doen? Ja, wil je wat actiever? Ja, wil je meer spanning hebben? Ja, dan ga je dus een combinatie kiezen van vaar en wandelen. Bijvoorbeeld de zwerftocht. Oh ja. Die is momenteel dagelijks van 2 tot 4:30. En dan is het ongeveer 5 kwartier wandelen met gidsen van Staatsbosbeheer. Dat zijn vrijwilligers. 25 per gids ongeveer. Je vaart een zekere route. Je gaat aan land. Je wandelt, je bezicht onder andere de Eendekooi, de Hofmansplaat. En dan op een andere plaats ligt de schip te wachten. En dan vaar je langs een andere route terug. Dat is een hele leuke tweede kennismaking, vind ik. Ja, überhaupt wandelen in onze gemeente is natuurlijk heel populair. Wandelen in de Biesbos is ook populair. Wat is nou een beetje het verschil tussen de Brabantse Biesbos en eigenlijk dat je naar de Noordwaart gaat of richting het Museumeiland? Dan zitten echt wel verschillen in die twee gebieden. Nou ja, de Noordwaart is natuurlijk ook Brabantse Biesbos. Maar dan is daar het Biesbos Museumeiland een ideale vertrekplaats. Maar je hebt natuurlijk ook nog de Hollandse Biesbos. En daar is vlakbij Dordrecht is ook nog een bezoekerscentrum wat je als uitvalsbasis kunt kiezen. Maar wij concentreren ons meer op de Zuidwaard, want dat is nog van de gemeente Drimmelen. Sinds kort kun je ook vanuit Drimmelen wandelen in de Biesbos. Louis, vertel daar eens even wat meer over. Want er is een speciale website voor, wat informatie. Ja, die is vorige week een donderdag gestart. En dat is www.biesboswandeling. Geopend door onze wethouder Tim Simons. En dat is dan voor kleine groepjes mensen, individuelen, die toch een dagje in de Biesbos willen, die niet in een grote groep mee willen, die geen bootje willen huren. Dan kan je thuis van tevoren boeken. En als dat niet lukt, dan kan je altijd naar de VVV komen. Dan kunnen wij op gang helpen. En wat maakt de Hofmansplaats zo bijzonder om daar te gaan wandelen? Er zijn diverse mogelijkheden daar. Je kan dus deelnemen bij de zwerftocht. Dan ga je wandelen de Hofmansplaat. Dan kom je echt op de Eendekooi. Maar je kunt ook de Hofmansplaat, het haventje dan, als startpunt gebruiken om te gaan wandelen. Onder andere richting de
de bruggetje van Sint-Jan. Daar kom je al leuke objecten tegen, de Witte Keetheuvel, een molensteen. En ben je over de brug gekomen, ja, dan zijn er diverse mogelijkheden, want dan splitsen de wegen zich. Ja, en de Amaliahoeve, nee, die heb je natuurlijk ook. Daar kun je helemaal naartoe lopen, ja. Maar dat is vanaf de haven van de Hofmansplaat is het ruim 2 uur wandelen. En dan moet je ook weer terug natuurlijk. Hè? Ja, ja, dat is inderdaad. Maar dat maakt wel leuk. Ja. Maar goed, weet je, voor een dagje uit, wat je dan is heel moeite doen. De biesbos in wil, je wil echt wandelen en iets cultuurhistorie opsnuiven, kan dat heel goed. Ja. De biesbos en de oorlog, dat is altijd iets wat voor mij heel fascinerend is van de Tweede Wereldoorlog. Bruggetje van Sint-Jan hoor ik dan weer en denk, weet je, daar zitten zoveel mooie verhalen aan. Ken jij er een paar? Want jij bent natuurlijk heel erg Het archief en de historie. Ja, dat klopt. Ik kan je een verhaal vertellen bijvoorbeeld van, er was vroeger een voetveer van Drimmelen naar De Mand. En in de laatste helft van de Tweede Wereldoorlog werden er Duitse soldaten naar de overkant gebracht. Naar De Mand, het ging met een voetveer. Aan de overkant zat vaak een wachtploeg van het verzet. En heel toevallig, als nou de veerbaas wat foute klanten had, dan ging mevrouw Vos, die ging toevallig haar beddengoed uit het raam hangen. Oh, even lekker luchten, heel onschuldig natuurlijk, maar het verzet wist, onraad, iedereen wegwezen. Nou, en dan werd er allemaal alarm afgeslagen. En op de route tussen De Mand en de brug van Sint-Jan, daar gebeurde het vaak. Dan werden de soldaten, Duitse soldaten, krijgsgevangen gemaakt. Ja. Ja, er zijn heel veel mooie verhalen, want een van de verhalen, maar ook zeg maar de eilanden, de polders, waar de Zwarte Schuur op staat, is ook zo'n gebied. Waarom is zeg maar eiland Lepelaar en of de polder, het poldergebied Lepelaar en de Zwarte Schuur zo bijzonder? Nou, het gebied is heel uniek, want het zit in het Zuiderklipgedeelte. Daar is pakweg 10 jaar geleden een ruimte voor de rivierproject gerealiseerd. Er zijn geulen van 30 meter breed gegraven en dus de oude polder, die staat onder water. Dat is een waar vogelparadijs. Ook trouwens de bever komt er ook. Maar de Zwarte Schuur is ook toch wel de moeite waard. Het is een mooie grote schuur die door vrijwilligers van een stichting helemaal opgeknapt is. En ja, die schuur is geweldig. Er zijn allemaal oude attributen in. Hij is ook heel bijzonder. De dakconstructies, de filibertspant erin, die zijn gebogen. Er zijn er maar 2 van in de Biesbos. Ja, er worden leuke excursies daar. Een heel enthousiaste groep daar. Je kunt er zelfs af en toe overnachten in de bedstee. Hele mooie wandelingen maken. Je kunt heel mooi wandelen, klopt. Ja. Het zijn ook een paar locaties die alleen maar via het water te bereiken zijn. En het zijn ook locaties die alleen maar via een afspraak. Dus je kan er niet zomaar naartoe gaan. Je moet het echt georganiseerd, kun je daar een bezoek brengen. Dus dat maakt het ook al het gebied heel bijzonder. Ja. Zo zijn natuurlijk heel veel dingen in de Biesbos die je alleen maar met toestemming en met georganiseerd kunt ondernemen. Ja. Maar als ik nou iets spectaculairs wil, Louis, wat ga ik dan doen? Dan zou ik zeggen een kanotocht. Oh ja, kanotocht. Dat is een van mijn specialiteiten. Die hebben we ook gehad, hè? Dan organiseren wij samen met een verhuurbedrijf een leuke tocht met deelnemers. En we gaan op een veilige manier de rivier de Amer over, worden aan de overkant gebracht. En dan begint het spektakel al. Daar moeten die mensen vanaf een kajuitbootje in een kano. Ja. Dat gaat soms goed. 3-4 meter peddelen. Dan moeten ze de dijk overtrekken. Nou, dat is ook een hele tentatie natuurlijk. Daaroverheen zwaar werk. En dan begint eigenlijk de excursie. En dat is hartstikke leuk. Je komt van alles tegen. En je ontmoet elkaar ook beter. En tijdens de pauze of zo, dan is er soms tijd voor een spelletje. Of even zwemmen. Of iets ludieks. En dat vind ik wel heel bijzonder, een kanotocht. Ja, een kanotocht is ook op een hele andere manier vanaf het water ook de Biesbos beleven. Je komt net even tussen kweekjes en op plekjes waar je anders niet kan komen. En dat maakt het denk ik ook zo bijzonder, een kanotocht. En vooral met een gids is het zeker aan te raden om dat een keer te doen. Suppen tegenwoordig ook in, hè? Dat kan je ook doen in de Biesbos. Dat zijn ook ondernemers die dat ook aanbieden. Voor degene die echt heel fanatiek een keer wil suppen, zeker de moeite waard. En ook hartstikke leuk om dat een keer ook eventueel begeleid te doen. Dat kan ook. Wil ik gaan zwemmen in de Biesbos? Kan dat? Ja, er zijn diverse strandjes aangelegd. Bij het Noordergat van de Plomp, het Gat van de Kerksloot en de Rietplaat. Maar wat ook heel erg populair is de Aakvlaar. Dat is een heel gebied met stranden aan de plaats. En daar gaan heel veel mensen naartoe. Ja. En daar is goed zwemmen. Het water wordt gecontroleerd door de provincie. Het is betrouwbaar. Ja, mooi. Helemaal goed. Zijn er nog meer regels en dat soort dingetjes waar je echt als bezoeker, als gebruiker van de Biesbos, waar je rekening mee moet houden, Louis?
Ja, dat zijn onder andere vaartsnelheden, hè. Dus de 6 kilometer per uur. En op hele grote is het 9 kilometer per uur. Je kan beter maar altijd wat langzamer varen. En de beroepsvaart heeft altijd voorrang. Niet alleen op de Amer, maar ook als je een rondvaart bij tegenkomt, dat is wel beroepsvaart. En dan, ja, er zijn bepaalde zonering, dus er zijn kreken afgesloten, mag helemaal niet in. Ja, dat is met name in het broedseizoen natuurlijk. Dat ja, maar ook gebieden waar je nooit in mag. Dat is de kern. Nachtrusttijden zijn er natuurlijk ook. Er zijn dus bepaalde aanlegstijgers, vermeerpalen, voorzieningen aangelegd, speelweides. Nou, kamperen mag eigenlijk bijna niet. Er zijn een paar plekjes. Er is onder andere op de Visplaat een boerderij waar je kunt kamperen. Het barbecuen mag eigenlijk ook niet, tenzij je je eigen barbecue meebrengt, maar niet zomaar in de natuur. Voor het brandgevaar als het droog is. Je afval, wat je meeneemt, daar moet je ook mee terugnemen. Ja, vissen, dat mag alleen maar met vergunning. Er wordt heel veel de sportvisserij bij je dreven in de Biezenbos. En dan heel belangrijk, de Biezen is wel een stiltegebied. Hè? Dus hou het een beetje rustig. Niet de hele dag van die housemuziek keihard aan, dat is niet nodig. Ja, en je kunt de parkregels ook vinden op de website van de Staatsbosbeheer. En daar moet je wel een klein beetje aan houden. Als je het allemaal doet, dan blijft de Biezenbos een waardevol gebied. Nou, ik denk dat dat een hele mooie afsluiting is, Louis. Ik denk en ik hoop dat wij de mensen hebben kunnen inspireren om inderdaad een keer een dagje de Biezenbos in te trekken. Loop inderdaad binnen bij de VVV om wat meer informatie te krijgen over de items die wij in deze uitzending hebben gedaan. Er is nog veel meer te vertellen natuurlijk over de Biezenbos. Onze gids en onze VVV-medewerkers staan u graag te woord. Dit was hem voor deze keer. Wij hopen weer snel een nieuwe aflevering te kunnen maken. Wens u een hele fijne zomer. Tot ziens. Tot in de Biezenbos.